Dit is de nieuwe Mazda 2 B-Fuel. Een nieuwe Mazda waar je geen wegenbelasting voor hoeft te betalen en die je voltankt voor maar 20 euro. En ook na de wetswijzigingen in 2014 op het gebied van de wegenbelasting blijft deze Mazda 2 B-Fuel enorm aantrekkelijk ten opzichte van een dieselauto. Want je bent honderden euro's goedkoper uit per jaar, want we hebben hier te maken met een B-Fuel. De Mazda 2 B-Fuel blijft een gewone benzineauto, maar dan met een affabriek gasinstallatie. En die gastank is heel mooi weggewerkt hier onder de bodem van de bagageruimte. 34 liter inhoud, en als je hem dan vol tankt voor 20 euro, dan heb je een actieradius samen met een volle benzinetank van 1200 kilometer. En dat is toch mooi van Utrecht naar de Middellandse Zee bij Marseille. En de vulopening van de gastank is heel mooi weggewerkt hier bij de benzinedop. Dat betekent dat er geen rare grote gaten in de bumper zijn en dat de vulopening makkelijk bereikbaar is. Deze motor is er in 75 en in 84 pk. En het mooie aan de Mazda 2 B-Fuel met een affabriek gasinstallatie is dat de motoren niet inboeten aan vermogen. Dat betekent dat hij nog even sportief en dynamisch rijdt als ware het een gewone benzineversie. De Mazda 2 B-Fuel is er vanaf 13.990 euro in de koelversie. De naam zegt het al, dan heb je standaard airconditioning. En voor 2000 euro meer heb je de GTM-line, die staat hier afgebeeld met standaard mistlampen, licht metaal, een aardige badge, skirts, een dakspoiler, 84 pk onder de kap en nog veel meer. En voor beide versies geldt 0% BPM, geen wegenbelasting en als u hem zakelijk rijdt 14% bijtelling en natuurlijk een volle tank voor 20 euro. Voor meer informatie kunt u terecht bij de Mazda dealer of op mazda.nl.